Er zijn zorgen over de trekvogels in Zeeland, terwijl de provincie altijd bekend stond als een waar walhalla. Het is echt een wegrestaurant voor trekvogels. Dus het is heel veel eten en rusten en dik worden en dan door naar Afrika. En verder in deze Zeeland nu. Zeeuwse medaillekans op het WK wielrennen en koffieslurpen uit de Mossel. Goedenavond. Het gaat niet goed met een groot aantal vogelsoorten die in de Zeeuwse delta vertoeven. Want de aantallen nemen snel af. En dat is een zorgelijke situatie volgens de Vogelbescherming. Want Zeeland is een belangrijk vogelgebied. Een van de belangrijkste in Nederland. Als je de vele vogels op de platen in de Westerschelde ziet, dan lijkt er niets aan de hand. Ja, dat is fantastisch, hè? Dat is echt heel erg mooi. Maar ongemerkt nemen de aantallen vogels af. De Vogelbescherming maakt zich zorgen. Neem bijvoorbeeld de rosse gutto. Dat is een soort die in hoge Antarctica broedt en naar Afrika doortrekt. En er zijn ook nog vogels die overwinteren hier in Zeeland. Die is in Zeeland afgenomen, terwijl die bijvoorbeeld in de Waddenzee neemt die toe. Dus dat laat wel ook wel zien dat er hier in Zeeland dus iets aan de hand is. Ook het aantal schooleksters neemt af. Net als de tureluur en de wulp. Allemaal vogels die op de slikken en platen voorkomen. Juist die slikken en platen maken Zeeland tot een van de belangrijkste natuurgebieden in Nederland. Enorm belangrijk. Het is echt een wegrestaurant voor trekvogels. Ze hebben op de route verder niet heel veel keuze om nog verder te stoppen. Dus het is heel veel eten en rusten en dik worden en dan door naar Afrika. En je moet je bedenken dat hier in Zeeland 1 miljoen vogels gewoon gebruik maken van die grote wateren en dat slik. Maar de slikken in de Westerschelde worden mede door de uitdieping van de vaargeul steeds kleiner. En tegelijkertijd wordt het op het land steeds drukker. Vogels worden veel verstoord. Voor vogels is het ook heel erg belangrijk dat ze met hoog water een rustplek hebben. Het bevindt zich ook vaak op dijken waar mensen graag recreëren. Dus dan is het soms met de rust heel ver te zoeken. Om de achteruitgang te stoppen zijn nieuwe natuurgebieden aangelegd, zoals hier in de Hedwigepolder. Dit is echt wel een succesverhaal. En zo zie je ook maar weer dat met dit soort maatregelen je ook echt iets betekent voor de natuur en voor de vogels. Ook hier weer het fietspad. Ja. De nieuwe natuur is een lichtpuntje, vindt de Vogelbescherming, maar het is niet genoeg. Ja, als we vooruit kijken, dan hoop ik dat we gaan zien dat er echt meer ruimte nog nodig is voor de Westerschelde. Er is meer nodig voor vogels? Ja, er is meer nodig voor vogels. Ja. De organisatie van Film by the Sea kijkt tevreden terug op deze 27e editie. Exacte bezoekersaantallen zijn nog niet bekend, maar volgens de organisatie liggen die hoger dan vorig jaar. Het festival stond dit jaar in het teken van veranderingen. Zo was er minder geld, maar moest er ook worden samengewerkt met de bioscoopketen Pathé, die City dit jaar overnam. Ook werd er voor het eerst met een thema gewerkt. Dit jaar was dat thema hoop. En zo moet het er aan het einde van het jaar uitzien. Het sportpark in Groede. Een plan dat uit de koker kwam van de dorpsbewoners zelf. Niet geschoten is altijd mis, van die one-liners. Maar we wilden graag kijken of het ons zou lukken om dit zonder een gemeente op te kunnen pakken. En het heeft langer geduurd dan we dachten. We dachten na een jaar ligt het er wel. Uiteindelijk zijn we nu 5 jaar verder. Maar des te trotser zijn we als het straks af is natuurlijk. Bijzonder is dat veel Groedenaren zelf de handen uit de mouwen steken om er iets moois van te maken. Die mannen die hierachter staan te werken, dat is ook deels pro deo, omdat die dat ook de meerwaarde voor het dorp inzien. Dit wordt gewoon een heel breed gedragen project door heel het dorp. Want wat zegt het eigenlijk over de gemeenschap hier in Groede? Ja, een hechte gemeenschap natuurlijk. Een klein dorpje, hechte band. Dus om dit voor het dorp te doen, dat vind ik prachtig. En bij elkaar kost het project zo'n €260.000. Over 3 maanden moet het klaar zijn. Wat een paar jaar geleden begon als een studieproject maakt nu kans op de titel Innovatiefste bedrijf van Nederland.
Dan heb ik het over Ocean Ceramics uit Wemeldingen, dat ook nog eens als enige Zeeuwse bedrijf kans maakt op de titel. Ocean Ceramics gebruikt lege mosselschelpen als grondstof voor handgemaakt servies. Ze zijn er uiteraard trots op dat ze genomineerd zijn. Dat maakt ons zeker wel trots. En als je kijkt hoeveel innovaties er inderdaad door heel Nederland zijn. En dat we toch als enige Zeeuwse innovator erbij zijn. Ja, daar worden wij wel enorm blij van. Door de mosselen in de serviezen te verwerken voorkomen ze dat mosselschelpen op de afvalhoop belanden, verbrand worden of in zee terechtkomen. En wellicht laten ze het daar niet bij. Nu zijn het nog mosselschelpen. We hebben inmiddels de kennis en kunde in huis. We zitten nu ook al een beetje na te denken om de oesterschelpen te gaan innoveren. De winnaars worden op 14 november bekendgemaakt in de jaarbeurs in Utrecht. Inwoners van kleinere kernen in Rijmerswaal kunnen zich aanmelden voor een glasvezelaansluiting van Glasdraad. Het bedrijf legt een snelle internetverbinding aan op plekken waar de grotere providers dat niet doen, omdat dit niet rendabel genoeg is. Voor een aansluiting van Glasdraad moet wel worden betaald. Het bedrijf start met de aanleg als 40% van de huishoudens zich inschrijft. Eerder konden huishoudens in Zeeuws-Vlaanderen, op Walcheren, Schouwen-Duiveland en Noord-Beveland zich op deze manier al aanmelden voor een glasvezelaansluiting. Jullie gaan opstellen in rijen van 2. Rijen van 2 en de monden zijn dicht. In Burghaamstede doken ouderen vandaag weer even terug de schoolbanken in. Daar kregen ze les in een authentiek klaslokaal uit 1920. En dat allemaal in het kader van de Week van de Positieve Gezondheid. Positieve gezondheid gaat over gezond in het leven staan. Daar horen sociale contacten bij. En als je alleen woont of maar 1 keer in de week ergens naartoe gaat, dan kan het zijn dat je niet vaak mensen spreekt. Dus dit is een extraatje wat we mensen aanbieden om met elkaar hier vandaag te zijn. En het was geen onbekend terrein voor de bezoekers. Het is heel leuk om weer eens in de oude schoolbank te zitten. Ik heb in de oorlog geëvacueerd gezeten in Kortgene en daar hadden we deze banken. Bij juffrouw Poerstamper en juffrouw Glas. En zo'n klaslokaal dat roept natuurlijk een hoop herinneringen op en die komen zelfs zingend tot uiting. Als Michieltjes jonge schat, dat ligt onder de rukkersmat. Ho jo, ho jo, ho jo, ho jo. En ook de komende dagen staan er in de hele provincie nog activiteiten gepland rondom positieve gezondheid. Ze is pas 18, maar Megan Arends heeft al een profcontract voor de komende 2 jaar binnen. De Kruiningse gaat rijden voor de World Tour ploeg van Picnic PostNL. Op dit moment is ze in Rwanda, want daar wil ze op het WK wielrennen haar juniorentijd graag op een mooie manier afsluiten. Dit is Megan Arends vlak voor haar vertrek naar Afrika. Ze is een nuchtere Zeeuwse met grote ambities. Bij het WK, dat inmiddels in volle gang is, heeft ze mooie plannen. Stiekem hoop ik wel een medaille mee te nemen. En dan of op de tijdrit of op de wegrit. Maar ik vind het al lastig in te schatten, zeker voor de tijdrit, omdat we eigenlijk geen andere internationale tijdrit hebben gereden. Dus dan is het wel moeilijk om te vergelijken hoe je ongeveer in het veld staat. Ja, bij de wegrit hoop ik toch wel, toch zeker wel top 3 te eindigen. En dat is logisch, want bij het WK van vorig jaar in Zurich zat ze al heel dicht bij een podiumplaats. Ik voelde me heel goed, echt wel heel sterk. En ja, dat is ook een beetje mijn valkuil, denk ik, was dat geweest toen. Want ik heb er iets veel met mijn krachten gesmeten om het peloton zo klein mogelijk te maken. En uiteindelijk brak dat me een klein beetje, waardoor ik zelf moest lossen. En uiteindelijk nogal 4e geworden. Dat is nogal, als ik daar nu op terugkijk, toch wel echt super knap. Nederland is met 3 junioren aanwezig in Rwanda. Binnen dat kleine team is een duidelijke rangorde. Het is wel zo dat ik een beetje de kopvrouw ben. Ik kan wel het beste omhoog van ons drieën. Dus de rest ligt nog niet echt een heel vast teamplan. Maar de bedoeling is wel een beetje dat de rest mij vooral in het begin wel goed helpt. Zodat ik zo ver mogelijk kan komen in de koers. Ja, en dat jij dus ook je krachten spaart, een groot deel van de wedstrijd. Ja, dat is wel de bedoeling, ja. Dat ik het iets slimmer aanpak dan vorig jaar. Maar misschien zou een medaille bij het tijdrijden haar nog wel iets meer waard zijn dan eentje bij de wegwedstrijd. Arends heeft al meerdere Nederlandse titels veroverd bij het racen tegen de klok. Ja, ik vind tijdrijden toch wel het allermooiste, denk ik. Omdat je dan gewoon in je eigen wereld zit. En je moet gewoon proberen alles uit jezelf te halen. Jezelf helemaal leegrijden.
En ja, je hebt geen invloeden van andere mensen. Dus dat vind ik wel gewoon heel mooi. Dat je jezelf zo erg moet pushen tot het gaatje. Maar nu de wegrit, omdat het ook wel veel klimmen is, dat vind ik ook wel heel leuk. Morgen komt Arends eerst in actie op de tijdrit in Rwanda. Zaterdag is de wegwedstrijd. En Megan is niet de enige Zeeuwse in Rwanda, want Shirin van Anrooy uit Capelle, die is er ook. En die doet zaterdag mee aan de wegwedstrijd voor elitevrouwen. Zon en stapelwolken overheersten het weerbeeld. Aan de kust wel iets meer wolken dan landinwaarts. Al met al werd het maximaal 16 graden bij een aan zee krachtige wind uit het noordoosten. Morgenochtend langs de kust nog ook kans op een buitje, maar verder droog met flinke zonnige perioden. Bij wederom maximaal 16 graden. De rest van de week droog en verderop in de week zonniger, minder wind en dezelfde temperaturen. En tot zover deze Zeeland Nu voor vandaag. Nog een hele fijne avond en graag tot morgen.